Maar om het vermogen om te luisteren en te onderscheiden tussen het recht en het onrecht, zal ik je wens vervullen. Voici, j'agirai selon ta parole. Je te donnerai un cœur sage et intelligent, de telle sorte qu'il y aura eu personne avant toi et qu'on ne verra jamais personne de semblable à toi. Ik zal je wens vervullen. Ik zal je zoveel wijsheid en onderscheidingsvermogen schenken dat je iedereen voor jou en na jou overtreft. Je te donnerai en outre ce que tu n'as pas demandé, des richesses et de la gloire, de telle sorte qu'il y aura pendant toute la vie aucun roi qui soit ton pareil. Ook waar je niet om hebt gevraagd, zal ik je geven zoveel rijkdom en roem dat geen enkel ander koningen je tijdens je leven zal evenaren. Et si tu marches dans mes voies en observant mes lois et mes commandements, comme l'a fait David ton père, je prolongerai tes jours. En als je mij gehoorzaamt en je houdt aan mijn bepaling en geboden, zoals je vader David dat deed, zal ik je een lang leven schenken. Salomon s'éveilla et voilà le songe. Salomon revint à Jérusalem et se présentant devant l'arche de l'alliance de l'Éternel, il offrit des holocaustes et des sacrifices d'action de grâce et il fit un festin à tous ses serviteurs. Toen Salomo wakker werd, besefte hij dat hij een droom had gekregen. Bij zijn terugkomst in Jeruzalem ging hij naar de ark van het verbond met de Heer, waar hij brandoffers en vredeoffers bracht. Hij nodigde al zijn hovelingen voor het feestmaal uit. Amen. Amen. Bien-aimés, c'est une faveur étonnante que nous voulons parler. Mijn geliefde, het is een verbazende gunst die wij nu praten. Et lorsque nous regardons la définition de la faveur, Wanneer we praten over het betekenis van een gunst, c'est un privilège, je dirais même. is een privilege. Amen. Amen. Et Salomon a reçu ce privilège. En Salomo kreeg het privilege. Bien-aimé, lorsque je regarde la Bible, Geliefde, wanneer ik de Bijbel bekijk, des fois, pendant toute la journée, nous demandons à Dieu. dan vragen wij iedere dag iets aan God. Chacun de nous a des choses qu'il demande à Dieu tous les jours. Iedereen vraagt wel wat aan God iedere dag. Mais des fois, nous ne recevons pas cela. Maar dan ontvangen wij die dingen niet. Et pourquoi? C'est parce que nous voulons satisfaire des fois notre propre corps, comme la Bible dit dans Jacques 4, verset 3. En wij krijgen dat niet omdat je dat alleen omdat wij dat alleen voor onszelf willen gebruiken en niet voor de koninkrijk van God. Zoals bij Jacobus 1, 4 vers 3. Et nous voyons que lorsque nous voulons satisfaire notre propre corps, Dieu ne nous l'accorde pas. En wanneer wij dat alleen voor onszelf willen, gaat God dat niet geven aan ons. Mais Salomon a été vraiment intelligent dans cette situation. En Salomo was heel intelligent in dat situatie. Il a reçu une faveur. Hij ontvangde een gunst. Et Dieu lui a apparu dans le songe. En God Comme kwam in zijn dromen. Amen. Amen. La Bible dit Dieu lui a visité. Dieu est venu vers Salomon. De Bijbel zegt God kwam in zijn dromen van Salomo. Voilà une faveur. Dat was een gunst. C'était vraiment une faveur. Dat is al een gunst. Parce que Dieu est venu vers Salomon Want God kwam naar Salomo pour lui dire une chose. om iets te vragen. Demande-moi. Vraag wat aan mij. Amen. Amen. Demande-moi tout ce que tu veux et je te le donnerai. Vraag wat je maar wilt en ik zal je het geven. Amen. Amen. Car Salomon avait la capacité En Salomo had het capaciteit de demander tout à Dieu. om te vragen alles wat hij Parce que wilde. c'est Dieu lui-même qui lui a posé cette question. Want God zelf vroeg dat aan Salomo. Amen. Amen. Lorsque nous prions, Wanneer wij bidden, nous prions et nous demandons à Dieu les dan choses. vragen wij altijd iets aan God. Mais ce n'est pas Dieu qui nous dit demande-moi ça. Maar dat
is niet dat God dat aan ons Mais vraagt. Salomon a reçu cette faveur. En Salomo kreeg die gunst. Dieu est venu vers lui God kwam naar hem toe et il lui a posé la question. en die vroeg die vraag. Demande-moi Vraag mij wat. et je te En donnerai. ik zal je het geven. Amen. Amen. Demande-moi Vraag mij wat. et je te En donnerai. ik zal je het geven. La Bible me dit dans Matthieu 7:7. De Bijbel zegt in Matthäus Et lorsque le 7:7. Seigneur parlait que lorsque quelqu'un frappe la porte, il ouvrira. En wanneer God praat over wanneer de deur dicht is, gaat hij het openmaken. Amen. Amen. Et c'est la même façon que nous sommes en train de parler Het ici. is hetzelfde manier waarop wij praten. Et lorsque tu frappes, Wanneer jij klopt, Dieu va ouvrir. gaat God openmaken. Amen. Amen. Mais ici, Dieu est en train de parler à Salomon que lorsque demande-moi, moi je te donnerai. En hier vraagt God aan hem, vraag mij iets en ik zal je het geven. Amen. Amen. Mais la chose importante, En het belangrijkste stuk, Salomon a demandé quelque chose. en Salomo vroeg wat aan hem. Il avait beaucoup de choses dans sa tête. En hij had heel veel dingen aan zijn Il hoofd. pouvait demander des maisons. Hij kon vragen voor een Il huis. pouvait demander des diamants. Hij kon vragen voor diamanten. Il pouvait demander de l'or. Hij kon vragen voor goud. Il pouvait demander des femmes ou des hommes. Hij kon vragen voor een vrouw of een man. Il pouvait demander la victoire contre ses ennemis. Hij kon ook dat zijn vijanden gedood waren.